als het geluid van een hummend strottenhoofd je tegenstaat. Lees geen poëzie voor als een lach, vooral de glimmende, je blozen doet, stotteren, mompels zwijgen. Als een angst om lief te hebben, je hart zich doet afsluiten, vluchten zelfs, lees je geen poëzie voor. Maar over verdachte toevalligheden heen, bij wijze van grap om het luchtig te houden. Als je niet voor de poëzie durft te staan, te gaan, maar het als dekmantel tegen de wereld gebruikt, lees je, maar natuurlijk niet, een aanraking, liefkozing, streling, kan zomaar tot ontmoeten, raken, kussen, liefhebben leiden. Nee, lees geen poëzie voor, als niet gewenst, als iemand laten vallen voor een opgave, als liever je doet zweten, als angst om lief te hebben je schrijvend laat, houdt omdat weinig anders een optie. Lees dan zeker geen poëzie voor aan niemand. Dankjewel, ik vond het heel fijn, ik ga ook weer zitten. Maar voordat we gaan doen, hebben we nog twee toevoegingen op de voorstelronde. Te beginnen met de man hier helemaal uit Delft op een vouwfiets. Yes. Lijkt een speciaal. Via Delft. Maar in ieder geval op een vouwfiets, speciaal voor de poetsclub hierheen gefietst. En geloof me, dat is nog best een eindje. Dus geef hem een heel daverend applaus, maar zonder te schreeuwen trouwens, want dat is niet coronaproof. Voor Martin Aart de Jong. Nou, ik zou zeggen hallo Amsterdam. Stond laatst iets in een krantje van jullie, De Trouw. Er was een gedicht van mij gevallen, daar ben ik erg blij mee. Ja, ik ben van de klimaatdichters, daar ben ik ook komen fietsen. En je kunt je daarbij aansluiten bij de klimaatdichters. En voor de klimaatdichters heb ik dit gedicht geschreven. Welaan, nu dit, ons leven. We wentelden, winkelden, schoven alles door de dagen, stapelden we op huisvuil. De uren gingen scheep met uitgezwaaide spullen. We haalden plastic rozen in, we versierden de glazen wanden van ons spiegelparadijs. We zagen schoonheid in onze verbloemde ogen. We zagen wit als krijt en bliezen zonneknollen leeg op onze huid. We moesten iets fatsoeneren. We moesten ergens zijn om onze mens te weten. We klikten ons ego aan. We knipten met onze vingers mijnen leeg. De kinderen schreeuwden om een toekomst. We zeiden, leef nu, betaal later alles terug. De renteloze lente kleurt zo fijn bij de kurkdroge zomerwijn. We zouden jou toch niets aandoen. Investeer in nieuwe wegen. Plastificeer je benen. Zet ze tussen de wielen. We rijden. De wereld ligt voor ons open. Bloed gutst uit de tropen. Ijsblokken smelten in onze cola. De beren op de weg worden uiteengereten. Lapjes katten verzamelen in reepjes stof. Woestijnen smoren in olie en alle zachte woorden raken op. Hoe zetten we ons verstand in als statiegeld? Ruilen we wegwerpgebaren van de toekomst? Kronkelen langs bochten naar de ondergaande zon? De weg is lang. De weg is lang. We kunnen hem begaanbaar maken. Er komen altijd wel mensen aanwaaien, dat betekent dat het normaal is, maar toch niet even. Dat kan weer net niet. Kijk, de foto's nog vroeger. Precies, precies. Helemaal uit Den Haag. We zijn blij dat hij weer is en zijn weg hier naartoe heeft gevonden. Alive in Kikkingen wel. Dames en heren, hier voor jullie Hans Schravenzander. Nou, en daar ben ik zelf ook blij om. Alleen ik heb een gedicht wat een beetje sommetjes is, maar... Soms op een dag van ledigheid en tegen regengrijze winden, zo'n dag gespeend van bezigheid, in spiegelstrijd met je tekort van zoeken en niet vinden. Zonder idee waar het aan schort, op voorhand al verloren. Je schrale regels op papier voelen als ongeboren.
Wie zou dan niet graag elders zijn, al was het op de scheidingslijn van dood en leven, weg van hier. Helaas, wie vlucht uit stad en land, op zoek naar grens en overkant, neemt ongewild zijn schaduw mee, als reisgenoot die steeds gedweel en onlosmakelijk verkleefd in alles met je meebeweegt. Je onmacht en de eenzaamheid, je overmaat aan loze tijd. Zo blijf je met je slechts verlangen tussen verlies en leegte hangen. Ja, alweer nog steeds. Toch? Gaan we nu wel echt aan de tweede ronde beginnen? En dat kunnen we alleen maar doen met één man. Hij zit toevallig aan bar, bij de bar. Voorrang, dames en heren, ik vind het Jan Bulsing! Ik zal even hier zitten, want ik merkte dat ik jullie buiten sloot. Dankjewel. Ja, zo gaat het wel. Een gedicht over natuurlijk schrijven. Het is eigenlijk een trilogie. Voordat de schrijver schrijven kan, dient hij zich te voeden. Het voedsel te kauwen, te proeven, te verteren, bewust te ervaren, elke stap te doorleven. Dan neemt hij de tijd om dat alles het tot een brei te vermalen, zodat delen in het geheel nauwelijks nog herkenbaar zijn. Dan pas zet hij zich, laat alle controle varen, om vervolgens op gevoel de juiste letters te laten vallen. Het zich uitdrukken vertijdt op een eenzaam, kwetsbare moment, gedempte barensnood, stille eenzaamheid. Achter de deur. Het is al gauw iets. Een L of een I vergt weinig inspanning, maar de perfecte O is lastig. Gaat vaak gepaard met de lots in de pot. Letters vallen op een hoop. Het leggen het diepste. In wezen vertrouwt hij zijn smartekreten toe aan de openbaarheid. Dit dagdagelijkse proces, die getijdenbeweging, valt niet te stoppen. Zo te schrijven is geen willen, het is noodzaak. Het is leven, het is kringspierpoëzie. De schrijver is zijn pen, de porseleinen zetel is zijn glas. 2. De letters liggen ordeloos op, in en over elkaar, onleesbaar. Hij breidt er wel een pakje van, een brakje van, een bakje van, een bakje dat je aan kan pakken. Een bakje voor een boodschap, een bakje grote boodschap. Dat het feest moet zijn, dat je een beest moet zijn, dat je er geweest moet zijn, totdat je er geweest bent. Dat vreest de oude man. Dat je er geweest bent en dat het dat dan is, dat het dan is, dat dan het is, dat het feest moet zijn, dat je een beest moet zijn, dat je er geweest moet zijn. Waar het gaat, waar het staat, waar het zal, je weet het al, je weet toch, je weet dat het valt. Waar het valt, waar het ligt, buiten zicht en dat het in scherven alles zal bederven, dat het kapot zal. Jij kapot zal, zoals het gaat. En dat je na de val weer staat. Omdat het gaat zoals het gaat. En dat je niet kapot, nooit kapot, altijd aan het einde weer staat. Waar je staat, dat is zoals het gaat. Dan klinkt dat zo leuk dat je dat op kleur zet, Martiet, maar dan zie je uiteindelijk niet lekker. Okay. Werkelijke stilte is alleen wanneer het sluiten voorbij is. Wanneer elk tafeltje voor de laatste keer is afgenomen. En de glazen van de sluitdrankjes onder water staan. Wanneer de stoelen op tafel staan, zodat er onder gedweld kan worden. En de koffiemachine is gepoetst. Wanneer alle plantjes in het raamkozijn water hebben gehad, wanneer de koelingen zijn bijgevuld en alle merkjes naar boven staan.
Wanneer echt alle lampen uit zijn en iedereen spullen heeft gepakt, pas daarna, nadat de zaak leeg is, het alarm klaar is met piepen, dan is het eindelijk stil. Geen tijd gehad tijdens werk. Geen tijd gepakt. Geen tijd gepakt in de vrije uren. In de lange, benauwde nachten die elke adem een opgave maken. Met elke nieuwe ochtend is de start toch vermoeiend. Tel de uren maar tot de volgende pauze is aangebroken. Rechtop zitten en lachen naar de overkant. Overschrijd de aanbevolen hoeveelheid cafeïne voor de derde keer deze week. Buiten de contracturen, thuis, niet meer stil kunnen zitten. Sociaal contact en giftige afleiding vullen de warme zomeravonden. In principe is er vrij weinig mis mee. Totdat de overstroming niks te maken heeft met het onweer buiten en alles te maken heeft met de indeling van tijd. Wanneer ademhaling uit balans raakt, de handen oncontroleerbaar trillen, de zoute tranen op het gezicht en vloer vallen. Is het moment gekomen om jezelf stil te zetten en de tijd te laten gaan. Zelden krijg ik op een gegeven moment talloze signalen die neigen naar de waarheid. Zoals volle verbazing, kippenvel, ongeloof, verwijzering, zintuigelijk genot, walging, verrukking, een goed bedoeld advies of de spiegel. En toch blijft het gissen. Joost mag het weten, wie wel. Maar zelfs in Joost kun je je leden vergissen. Noem maar een Eerdmans. Ja. Oh, moet ik er nog een aan voor? Ja, ja, ja. Wat ook heel karakteristiek is voor de koetsclub is dat er
in de eerste pauze al mensen naar je toe komen. Ja, maar ik moet een trein halen of een bus of een metro. Want ik ben geen klimaatdichter en heb niet mijn eigen fietslijnen. Ik kom uit dat ja, natuurlijk, dat kan, dan schrijf je gewoon naar de oren, maar dat was in dit geval niet nodig. We staan nog steeds gewoon op dezelfde plek als de voorste ronde. Dames en heren, hier voor jullie Linde! Yes. Tot geen masker meer plakt en de wonden gelikt. En de zwaarden bot en de cola op en de verhalen verzonnen. Tot honger. Tot kou. Tot dromen ons drijven naar elkaar tot botten, magere schaarste. Tot zonnen. Tot stappen met handen om heupen, tailles tot spieren en proesten en wankelende nachtelijke nachten. Tot balanceren in de overgaan. Tot lokken in donkere kieren en galmende schreeuwen tussen muren van bot en vlees. Ik weet zelf ook niet dit laatste te interpreteren, maar als, dan gaan we. Tot geen masker meer plakt, overgave blijkt en gezamenlijke rust het slot. Je moet niet denken dat ik de tijd maak. Dat doet ze zo. Ik drijf in haar autoportret. Je moet niet denken dat je haar gedegen weerstand kan bieden. Dat lukt zelfs mij niet. Ik drijf in haar. Je moet niet denken dat heeft geen mens ooit goed gedaan. Laat staan een kunstenaar. Als ze je meevoelt, geen oever die je niet zal kennen. Als je spartelt, stribbelt, verkrampt, weten we welk lot ons rest. Je moet niet denken. Denk maar niet. Voel, verwonder hooguit, ontspan. Je moet niet denken dat ik de tijd maak. Ik drijf me. Dankjewel. Ja, het is niet echt een podium, maar mocht je het willen gebruiken. Yes. Kom naar voren. Maar in ieder geval is het jouw beurt. Mag een applaus voor Amber Hernandez. Is dit podium? Met groot uitgemeten tekens, omringd zwart en wit, schreeuwt het je telkens toe. Moe van dit herhalend scenario, ontgaat jou het of zo? Of ben je bewust tegendraads? Maak alsjeblieft plaats voor malen, dromen, dutten, de luttele bedenkingen zoals daar, een nest zwanen. Tussen het gras en bomen, ik zie nu pas hoe het jong zich tussen de veren verbergt. Vergt mij alle kracht te verzetten, jou te beletten en vraag ik mij af, is het fijn om de lucht te laten trillen? Ik zou weinig liever willen dan dat jij jouw adem spaart. Korter gezegd, geef ik je mee, hou je bek in stilte, coupé. Ga kijken of dat de volgende dichteres ook gaat lukken. Angelica! Dames en heren, hier voor jullie spits de oren voor Angelica Geronimati! Yes. Even kijken.
beginnen. Reistijd. Vastberaden, dat onhandig lijf. Mijn voeten vervoeren het eten met rusten uit. Herinneringen gestouwd in mijn backpack. De zwaarte uit mijn hoofd, nu op mijn rug. In een vuurmoment brand ik het tattoo op mijn buik. Met onbekende vrienden lag ik nachtenlang over wakker worden. Sommigen geloven dat zeeën onsterfelijke zielen hebben. Anderen dat we eenhoorns zullen zien als we lang genoeg willen. Een nieuwe ik ontvlamt. Een ik waar iedereen van houdt. Alle mensen zijn zo mooi. Verwoede voeten hoeven geen schoenen. Alsmaar minder onbeholpen betrappen we mijn vluchtgedrag. Ik ben weg, ik besta. Ik denk niet aan thuis, ik ben daar. Als een zwerfkei stil ik tuimelend de wereld. Wanneer werkelijkheid stilstaat, is het nu enkel het nu. Dankjewel. En als laatste voor de pauze, want Jeroen die wil heel graag van mij overnemen. Gaan wij luisteren naar de Vincent Mix. Vincent. Ik had nog geen titel voor dit gedicht, maar ik bedenk het net. Dat dekt de lading eigenlijk. Gedicht dat ik heb voltooid omdat ik de beginzin zo grappig vond. Zo heet het, bij deze. De zeer terecht voor zijn sodomieten geschoten John Lennon had een heel grote kunnen worden, minst die tenminste een paar memorabele liedjes had geschreven, in plaats van steeds dat gezever over vrede. Wat kan ons die vrede nou schelen? Goeie liedjes willen we horen. Maar ja, daar hoeft hij bij Lennon niet voor aan te kloppen. Slechts voor iets slechts was je bij hem aan het juiste adres. Dus ja, vind je het gek dat we hem glad zijn vergeten? Volledig weggegleden in de vergetelheid. Ondergesneeuwd en ondergezeken door dat gele wijf. Haar naam ben ik even kwijt. Schijnt dat die Lennon ook nog in een of ander bandje speelde. Ik herinner me bandnaam nog, titels. Hoe dan ook. Vlak voordat meneer onbekend werd, liep zijn complete band weg. Waarna het, in tegenstelling tot met zijn carrière, met zijn dood, prima opschoot. Dankjewel. We gaan geld nog steeds. Als je het terras op gaat, blijf.